Heb je nog leuke tips voor beginnende DJ's of ja, wat er in je opkomt? Ja, ik heb nog tips voor beginnende DJ's. Vooral tracks zoeken die niet iemand anders draait, want de hitjes van tegenwoordig, die draait iedereen. Je moet jezelf proberen speciaal te maken, dus daarom tracks zoeken die of nog niet gereleased zijn of oudere tracks. Een beetje oppitchen of juist langzamer draaien, dat de mensen eigenlijk denken van wow, wat is dit? Bijvoorbeeld de nieuwe generatie van nu, 16, 17 jaar, die kennen misschien tracks van 11, 12, 13 jaar geleden niet, maar er kunnen wel goede tracks tussen zitten. Absoluut, absoluut. En ja, dat probeer ik elke keer wel te doen, om, als ik een set voorbereid, om juist die tracks te draaien die niet iedereen draait. Dus jouw sets, daar kunnen songs van 10 jaar geleden, van early Frenchcore ook gewoon tussendoor komen. Ja, zeker weten. En ik vind het ook tof om industrial tussendoor te draaien. Moet natuurlijk wel passen qua BPM. Ja. Maar ja. Nou ja, goed. Je hebt natuurlijk de pitch control, maar op een gegeven moment klinkt het moet wel, weird. Het moet niet dat je denkt van oh, wat is klinkt dat als smurfcore. Ja, ja, nee, dat moet natuurlijk niet. Nee, klopt inderdaad. Ja, en verder gewoon jezelf zijn. Niet naast je schoenen gaan lopen, dat sowieso niet. Heb je het idee, want je hebt natuurlijk een prachtige haarkleur. Mm-hmm. Is dat naast het feit dat je het natuurlijk leuk vindt om je haar zo te doen, anders zou je het niet doen. Maar denk je dat dat ook eventueel een advies is om, want je bent een entertainer als DJ zijn, om misschien ook qua uiterlijk of ja, heb je niet zoiets van dat is ja, ik vind het als vrouw wel heel belangrijk om er altijd goed uit te zien op het podium. Want er moet toch iets leuks zijn om naar te kijken. En ja, mijn haar heeft natuurlijk te maken met mijn naam, Flame. Dus vandaar dat ik rood, geel, oranje haar heb. Dus je bent nu ook verplicht om voor altijd je haarkleur zo te houden. Ik heb altijd dit haar. Volgens mij heb je het ook wel eens blauw gehad, dacht ik toch? Nee. Donker heb ik mijn haar ooit gehad. Oké. Dus, dus nu moet je echt tot je bejaard bent, moet je je haar blijven kleuren natuurlijk. Tot ik bejaard ben, moet ik mijn haar blijven kleuren, inderdaad.